lukt je ook heren aan die bling bling. Want ik zin al 2 minuten aan die. Wat zeg je? Alleen die moet zo wat opstaan. Alleen die wordt zo opstaan. En jij zit hier ook op je dan? Ik kom er wel denken, ik vind het heel leuke groep en een leuk is. Ik vind dat het geweldig gedaan is. En uiteraard een groot applaus ook voor dit. En wil je een kerstverse adjudant Joop? Ja, waarom even kwijt, zorg ik hè? Ja, brief kopiëren.